So man, listen. So man, listen. Ik draag een os als stip te zien, maar af en toe is like dat ik binnen kan bring. Dus is niet als een evident dat ik het goede ritme vind. Maar op het moment dan kan het MC in zin is anders. En zie je dat ik de timing heb van een goede stand-up comedian. Het is amper moeite toe voor wat teksten manifesteren. Het is lekker een openbaring, de versen zijn me gegeven. En er is een hoop verklaring waarom. Maar in een sessie is er strikte dedicatie dat ervaring en vorm. En dat is de basis waarop dat ik verder bouwen en botseren. Maar achter krachten, dus je kunt niet just de flow imiteren. En hopen met bevestigd resultaat. Het is onderhevig aan zoveel factoren in topen organiseren tot de gegeel. Iedere seconde dat ik gespendeerd aan mijn vak bundelt en dopen totdat het se culmineert. Het is rap te analyseren, maar ramper is te kopiëren. Het is een levende methode dat ik jarenlang heb gekneden tot het punt dat ik zin gevorderd en ingewikkeld interne verbanden en tussen mijn interne prikkels en gedachten in een vorm hier. Like bij een pottenbakkers gaven omdat punchlines en clues like een moppendapper. Want het is niet als ze grappen, soms is serieus, soms is pompeus, soms is het ingenieus. Niet als aan de keuze op het moment, maar een rechtstreeks geval van de kruising dat mijn levenspad is stevast in mijn rap stoppen val. Mijn grootste drijfveer is pure inspiratie. Actie houdt ons af vooraf van de motivatie. De geheime ingrediënt is volledige dedicatie. Zo bekom ik tijdens weer onvergetelijke creatie. Mijn grootste drijfveer is pure inspiratie. Actie houdt ons af vooraf van de motivatie. De geheime ingrediënt is volledige dedicatie. Zo bekom ik tijdens weer onvergetelijke creatie. Ik smeed een horloge tussen blad en mijn gedachten. Hang me voertuig de ideeën naar de bodemlozen af te tank. Ik overloop massas klanken voor tot symfonie te komen. Ik dat mijn spraakwater van uit de Griekse bron van Plato tot Zeno. Zo schep ik overzicht detail gedreven. Schreef Maximus like Aristoteles. De aforismes dat noteren kan je tot leven roepen. Lekker necromancer wil ik zin voorbij het leven zoeken. Wij schreef het nog 7 boom. Een verzameling aan metaforen die alles verwoorden dat je in het alke vindt. Een magnum opus met verbale hocus pocus. De blik die breder checkt dan de verhaal van Herodotus. Mijn schrift is wel geschreven met reële anekdotes waarin dat leven evolueren in onze hoogtes en zijn laagtes. Bekentenissen over escapades uit verleden jaren. Wat ik bezig worden met het evenaren van de 7 fasen uit een alchemistisch handboek. Volledig op de hoogte van wat dat gerichte klank doet. Collages met kennis uit alle 4 de windstreken. Van Bavaria tot de region waar dat de gins leven. Bezeten de esoterische paraphernalia. Ik teksten neergeschreven onder de hermetisalia tijdens de Saturnalia. Stemmen gevormd tot de schrijver dat ik zich geborgen doorheen verschillende stadia. Mijn grootste drijfveer is pure inspiratie. Actie houdt ons af vooraf van de motivatie. De geheime ingrediënt is volledige dedicatie. Zo bekom ik tijdens weer onvergetelijke creatie. Mijn grootste drijfveer is pure inspiratie. Actie houdt ons af vooraf van de motivatie. De geheime ingrediënt is volledige dedicatie. Zo bekom ik tijdens weer onvergetelijke creatie. So man, listen. So man, listen. Been doing this. So man, listen. Been doing this.